Toi on mesure d'un Texas, toi on mesure d'un Texas, toi on mesure d'un Texas. Zeg, madame, van waar zie je? Van Bale. Van Bale? Ja. In Frankrijk? Ja. Bayeul. Bayeul? Ja. En hoe komt dat dat je zo'n liedje Vlaams kan klappen? Ik heb mijn leren met mijn grootmoeder, dus ik kan het niet in Frans klappen. En ze was van Zwartenberg. Ah ja. Als we met moeder. We moesten een beetje leren. Hè. Maar ik kan niet lezen en nog niet schrijven. Hè. Just een beetje klappen. Je kan toch klappen? Ja. Ja. En hebben we dat juist verteld dat je eigenlijk ook in Duitsland. Dat ja. Je een beetje Duits kunt? Ik kan een beetje Duits. Maar ik kan dat ook alleen op de straat met de jongens hè, om te spelen enorm. Als we moesten een beetje Duits spreken. Hè. Je hebt in Duitsland gewend? Ja. Waar? Elf jaar. In Duitsland gewend? Ja. En hoe komt dat dat je er in Duitsland gewend hebt? Mijn vader was in de commis. Hij was commis. Commis? Ja. En we verstreken? Saarbrücken, dat was Saarland. Saarland? Vroeger, ja. Ja. En nu, de Saarland is weer naar weer het Duits gekomen. Ja. En we moesten toen weer in Frankrijk komen. Ja. En ging dat gemakkelijk voor jou om dat Duits te leren? Vind je dat dat een beetje het zaaiste is? Of Vlaams? Ja. Is dat een beetje het zaaiste? Daarom kan ik Duits leren. Duits zijn niet alles, maar het zijn woorden die een beetje hetzelfde zijn. Ja. Daarom heb je... Door het feit dat je wat Vlaams kunt, kun je beter Duits leren. Ja. En dan leren op de straat met de jongens en alles, dat gaat veel beter dan in de scholen. Hè. Ja. Dat is beter. En tussen mijn vader en moeder, klapte je er Vlaams? Met mijn moeder, mijn vader kuste geen Vlaams klappen. Je vader kuste geen Vlaams? Nee, niet. En mijn hond nam mijn roemoeder en ze spreken al Vlaams. Hij was vis, weet je. Hij was vis? Ah, ja, hij was vis. Wij. Hij doet de radio open en hij zegt, nu moet je een beetje zwijgen. En als hij niet zwijgt, mijn tante en mijn roemoeder en al, hij wil weg en kom eens een kop naar een Zwartenberg. Je vader verstond geen Vlaams? Nee. Ja. En toen hij gewoon een pintje drinken, naar Germijnen daar. Germijnenfout? Ja. Ah, ja. Hij blufte daar de hele dag. Ja. Ah, ja. En hier Vlaams geleerd aan je moeder? Ja. En ik kust nu, ik klap geen Vlaams meer met niemand. Toen een beetje met mijn tante Giselle als ze komt. Ja. Hij wordt dus wel, maar anders, nee. Hij niet veel gekeuren om Vlaams te klappen in Bale? Nee. Niet? Mm-mm. Ze klappen geen Vlaams in Bale, hè. Toen doet de meisje misschien, maar ik weet niet nog. Maar ik weet niet, hè. Maar hij klapt toch wel redelijk goed Vlaams, hè? Oeh. En hè? Hij verstaat ook alles, hè? Ik verstond veel, maar ik moet pijzen dat ik kan zeggen. Ja. En dat tegen dat er boven komt, dat deur lang, weet je. En hier met je tante kun je nog Vlaams klappen? Ja, maar het zijn al... Het zijn veel dingen die me zeggen, het is om te lachen, weet je. Ja, dat zijn we. Ja. Liedjes of het wat seks, nee. Van die vullen. Een beetje vullen heet het. Maar dat wel. Ja. Kan je ook in Duitsland doen op school? Kan hij wist naar Duitsland, ja. En was dat toen in het Frans? Was Frans, ja. Ah, dat was een Franse school in Duitsland? Ja, het was ook Frans. Voor de jongens van de commissie toen? Ja, inderdaad. Ah, ja. Ik kwam toen naar bij Dunkerque, daar. Maar ik ben niet langer geweest, ik ben tussen 2 jaar in de school. Ik heb toen gewoond. Ah, je hebt ook in Dunkerque gewend? Ja. Mm-hmm. Achter dat je vader van Saarbrücken in Duitsland? Ja, in Duitsland en in Dunkerque kwam. Ja. Maar ik ben tussen 2 jaar in de school geweest. In Dunkerque, ja. Ja. En toen heb je gewerkt? Ik heb toen gewerkt. Ja. En wat kan je dan van werken? Ik ben op de markt geweest om bongs te verkopen en koken, liks gillen. Mooi. Je komt gillen. Op de markt? Ja. Waar is het allemaal? Ah. Gravelines. Dat is Gravelines. Bourbourg. Huh? Grand Fort Philippe. Petite Sainte. Audruic.
in een kerk. Ah, dat ben je overal geweest. Ja. Ah ja, het wordt juist een nuchtenis dat me bracht. Ja. Ah ja. En voilà. En hoe is je naam eigenlijk? Chantal. Chantal is bedankt, hè. Tot een oste keer. Ja, tot een oste keer. Ja, want dat is goed bier, weet je. Tot een oste keer. Ik kan dat ook. C'est vrai, c'est une bonne bière, la oste. Allez, ça va, hè. Ja, dat doe je. Tot een oste keer. Tot een miserie, dat ik zal. Tot een miserie, dat ik zal. Overal.